see if Tante Jopie ready pa Tante Ina Natamega. Dan me bigge part alle de gram team Fedi Bandula. De man die a de tap a dek. Alle de stewardessen die en make de no de gereed om niet zoveel meer te vliegen. Grondpersoneel, de bus, pick-up truck en taxichauffeurs, de expediteurs, de committee, zijn subscribe op our YouTube channel en je volgt Decalogisch bekeken show. Ready see. Na a Decaloog. Afgestudeerd van Decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in de decalogische wetenschap. Professor in decalogie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in uw EG-programma. Tapadek. En dan bijna met die begin zo. Buurman, len me. Je moet ook wacht die buurvrouw. Wat is er aan de hand? Wel, kijk, ik woon in een buurt en ik heb een buurvrouw. Weet je hoe ze heet? Heb je gehoord? Dus vroeg man word ik door de gestoot. Ik kon nakka mijn venster, ik kon nakka mijn poort. Buurman, heb je gehoord? Met dat, wat heeft u weer gehoord? Want ik gebruik hem dakkie. Asan ik er zo'n gossip. En het is een gossip. En die officiële informatie niet naar het volk wordt gebracht, dan broeia Doris, ik kom Doris, en dat de gerucht worden bevrucht, doordat eigenlijk Asane te hangen in de lucht. Maar de Arkino, voor alle duidelijkheid, de Baso-kaarten, ze eigenlijk ben kon vervallen in een moe oktober. En door haar broeia Doris, die ben komen Doris, een verlenging bij Tekip Chinteng, wil de regering inmelden dat tot nader orde zijn ze met 2 maanden verlengd. Dus buurman, nee, enough gehoord, next. Want een buurvrouw me naar continu, buurman, heb je gehoord? Wel, u heeft het gehoord, maar luister nou, heb je dit ook gehoord? Dat want taki, dat nono de enough mekkie druk, want de markten zijn niet druk en jij moet jezelf niet drukker maken, wie ook is last van hoge bloeddruk. Dus voor alle duidelijkheid, alle Baso-kaarten die eigenlijk al vervallen zijn automatisch nog geldig voor 2 maanden. Dus nog een keer broeia Doris naaf komen Doris. Want in berekend taki, kort baka die a corona-pandemie kon ticket Isle of SMA Suriname. Dan moest heel veel dus anders gebeuren. Want in berekend taki kon niet meer op tijdje aanmelden om te zeggen van ai, ik kom in de rij staan. Nee, ik ben voorkom alle samenscholingen. Niet te veel mensen petty label bij elkaar. Zo. Je leest tekening en volvo. Tapadek. En je kent hem als de minister van OWI. Hij was toen minister van OWI en heeft zoveel wegen geasfalteerd dat op eens mijn actietak heet hij geen Ganesh Asfalt. Nee, hij heet Ganesh Kumar Kanhai. Wel, hij is benoemd tot de hypotheekbewaarder bij MI Gles en Totak MI. Dat bedoelen we Management Institute. Anno Manengre Incorporated. Nee, voor alle duidelijkheid. En in berekend taki, wie is daar dan de directeur? Wel, in berekend tak, a directeur voor MI Gles, dat na mevrouw Heikerk, Glenda Heikerk. En ze zijn beide benoemd in hun functie door de president Chandrika Persat Santokhi. Bij het benoemen van deze 2 functionarissen, daar sprak de president de hoop uit. Kijk, hoop is soms uitgestelde teleurstelling. Maar in dit geval, dan doet hoop leven. Want de president Chandrika Persat Santokhi taki, hij hoopt niet dat zaken nog zo langbuikig zullen gebeuren. En Tim tak langbuikig, dan moet ik het even voor je vertalen naar Surinaamse begrippen. Want dus maar naar Almere moesten bedenken. Wat bedoelt hij nou langbuikig? Hebben die mensen daar een lange buik? Ik bedoel, nee. Met langbuikig bedoelen we lange beren. Dus bepaalde dingen duren soms onnodig lang. Want als je een hypothecair uittreksel, dan moet je na 5 dagen komen. Maar dan, hoe dan? Dan leven we in een digitale wereld. Because we're living in a digital world. And you got a lot of digital girls. Dat vast aan de tak omzet dat timing belt. En wacht die. Want hypothecair uittreksel 5 dagen. Maar dan, hoe dan? Waarom duurt het zo lang? Zo. Jij leest haar tekening en volvo. Dus namens een faculteit der decalogische wetenschappen, dat we versterken toe functionaris respectievelijk Ganesh Kumar Kanhai, zijn benoemd tot een hypotheekbewaarder, en mevrouw Glenda Heikerk, die is benoemd tot directeur voor MI, een Management Institute Glesso. Jij leest haar tekening en volvo. Tapadek. En uno sabi if na smokken voor.
If na smokkelman of smokkelbrachon, maar meer dan 4000 sigaret uit Suriname in beslag genomen. Maar hoe dan? De Braziliaanse deelstaat Maranhão. Tu conhece de Maranhão? Sabe dat met takang de taxista da in Paramaribo North. Aksi des mij nou was mij nou een Paranhão of een Maranhão, Maranhão of Paraná. Waar ben je eigenlijk vandaan? Maar in de deelstaat van Brazilië, Maranhão, die is overspoeld met illegale sigaretten. Waarbij Suriname de meest belangrijke tussenhandelaar is. Voor de Neptunus dat ze authority in Brazilië via I Love SMA Suriname. En er zijn meer dan 4000 dozen. Dat want ik aan op chiso doosje. Dat want ik suma bij opa doosje. Suma soet de anugwena doosje. Suma showa doosje. Suma bij abden doosje. We aan op chiso na 4000 voor een doosje. Miga dat doosje. San mita doosje. Maar wat gaat er gebeuren met deze 4100 doosjes? Probleem die den doosje. Was het luchtpost, zeepost, Samsung den doosje? Eigenlijk zo. Er zijn 13 personen aangehouden. 3 tot 5 jaar gevangenisstraf de in een risico. Dat want dat ik kan kokolo. Juventus kan Vaseline. Maar dat even kom bigi bar ala de VIP. Want dat de man die volgt a tapadek. Maar de man kon tapadek omdat de bakken a hek. Ja toch, me hebben over de gedetineerden. Ze volgt naar huis van bewaring HVB. Een oud en nieuw gebouw. De man die naar bomma, ja. De man naar Doisri. De man naar Hazard. Maar wakti zei sa Hazard dat is refi. Jij leest haar tekening en Volvo. Maar in berekend taki. Volgens de 13 die zich in aanmerking van waar ze naartoe zullen gaan. If naar huis van bewaring. Hazard. If naar Santa Boma. Want papa touwtje besingen. No lobby. Waar dat im lop Doisri. Yo, heb je leren lop Doisri dadelijk. Zo. Jij leest haar tekening en Volvo. De smokkelaars dachten misbruik te kunnen maken. Voor een feeststemming die de ina kondre. Want de man berekend dat heeft alla day na feest de day. Dat de mij dansie. Allah kan de mij sa de militaire politie van waka. Hip yalio. De man tak na pleja ina barnoan. Yai. Want de man berekend dat ina feeststemming. Zo. Maar dan ben je van MP Brigade apart, want de man met daar, sabi toch, de man no sribi, de no besiter of tak de man, sabi toch, vada sribi, waardoor lukt de man vlijabal. Nee, no een kribal ne laija. Zo, volgens de Braziliaanse autoriteiten, de organisatie zet dus op, dan na 79% voor de verhandelde sandape in Maranhão, de afkomstig uit smokkel, en die smokkel komt uit Suriname. Dus in geberekend dat Suriname de op de kaart, like Fadora ben singing, op de kaart, dus wat dat betreft, met smokkelwaar, dat is Suriname dus op de kaart. Dus ara de Maranhães, nanga de Paranhães, die de inser nanga pon sernang adres, de serve sap safe sanga de sigaret, ik bepodja, tapadek. Jullie zijn tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En dan een historische waterkant. Na asem waterkant per de man met napeluku. Van Goslar e motosnel. Aan wal fugo sungen in de Suriname rivier. Na asem historische waterkant. Per de man met napeluku. Van Abraham Krijnsen en Sananga de schip. Met een rookgordijn door het Tabakasee. Je begrijpt na asem watrasei. Sa de besinga pokutaki. Je gwa watrasei gos da omrinei. Nyawa satei. Yanga surani. Begrijp je wat ik bedoel? Maar in gebreken taki, die historische waterkrant krijgt een nieuw ontwerp. Dat want ook is een nieuw facelift. Begrijp je? Op het eyelash? Nee, ik denk het niet. Zo. Maar Arki Lukusi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstand. Als alles gaat volgens de planning, dan in 2022, dan want er is dus een target gesteld. En Luku, van je Arka-programma die stapadek. Dan bedoeling de tactiek bij Arki, ik kwam kijk maar in begrijp wat chimpisan bij. Want in geberekend dat als er een target is gesteld, dat one taki, Dekke Willem zingt, dat binnen een bepaald termijn, dat one taki, binnen een bepaald tijdstip, dat een resultaat. Dus kan je de bezig nemen. Lek van, isabi, Jetro lop takasan im de bezig. Tuurlijk. Nee, maar bisena big up die chef Jetro apart. Im de bezig. Hij heeft wel 100% gelijk, hè. In elkaar is doi lamper, pamper, klaargenomen. Het nap aan de zijkant. Isabi to epiriu monte voor de jou kontenel. Je moet bezig zijn. Maar je moet bezig zijn binnen een tijdsbestek waarbij je wel resultaat wilt zien. En dat noemen we een
target. Zo, jij leest haar tekening. Dus de target is gesteld dat 2022, dat de waterkant er dus anders uit moet zien. De betalingen geschieden uit een lening die komt van IDB. En IDB en een sabbosse met zingen toch BG broekunete rimoro. No, na IDB. No, ano IDB. Ano streng IDB. Nee, maar na IDB, na internationaal. Oké, zuiver. Development Bank. Oké, dus dan de development moest komen te wanen. En voor de development even, if you sabi, development is ontwikkeling. Is je net apart dek? Ja, arki we bro. Ken je decologisch? Arki no? Dus de IDB het zoek aan monitor ko iwa lening. Voor kan pleeg a facelift die a watra sei. Pebe kan gos da omri nee. Maar no watra sei. Oké, zo'n heer trafessie. En mi denk jusre van go luken cross bay. Decologisch bekeken. En dan was Sande die betakasan van de mensen het raar. Maar ik heb berekend dat ik me decaloog te mijn schat zit op akade. Dan moet ik wachten kolugu want tefke bas mij sabisma. En toen corona bij kompas, dat was het een beetje moeilijk want dan sma na bij sabisma die sap trasma die ere van asma, die sap wasma, die ook toe ben in contact met wasma, die kies COVID. Begrijp je? Maar doordat COVID begon met kenschrift internationaal bekend, dan misref kon sabisma die sap trasma, die kon kies COVID, dus ernstig COVID de. Maar tot nu toe, minojeren noasma uit de 6e bevolkingsgroep van Suriname kies COVID-19. Je begrijpt wat ik bedoel? Nee, het is heel opvallend. Noah enkele dak- of thuislozen nog kies COVID. Dus volgens mij, kijk, jullie onderschatten dat virus, hè? We lafu, we tekukik, maar jullie onderschatten dat virus ernstig. Want if u denkt a virus maar muteer, dat want ik ama verander van vorm, like want Teenage Mutant Ninja Turtle, ja ama muteer, verander, dan mi denk if ama muteer, mi denk ama studeert worden. En if u denkt COVID dong, dus volgens mij COVID, look wat hoeft de zwerver. Dan COVID denk mi gado, dit denk mi dong. If mi gwa you me dede. Nee, echt opvallend, hè? Nou, op de speedweed moet je een duivel kies COVID. Kennen jullie Shadow? Temtak Shadow, de alle de man dat pena bloempie passie sap suma me bedoel. En waf de man die crackhead. Hij is super slank. Hij loopt er al jaren bij. En je kan niet in zijn schaduw lopen. Hij loopt direct weg. Hij heeft lang haar. Ze noemen hem Shadow. Wat is je like COVID otek Shadow? Voor mij COVID schrijft denk ik nog bij mij. If Shadow kies COVID. Begrijp je? Nee, ik lees dat tekening en Volvo zou een taxibedrijf. Maar heel opvallend dat geen enkele dak- of thuisloze nog eens besmet geraakt of besmet raken kan of a virus denki voor besmet waf desmadati. Volgens mij COVID schrijft is studeer. Boy, takai muteer. Ta, pa, dek. En dan tien na 6 januari, dus maar we zijn een big up apart, Giwa man. Je kent hem van de radio. Hij is vandaag jarig. En ik weet dat hij aan het werk is, want ik heb zijn stem lang niet gehoord aan het werk. Maar toch moet hij een big upje apart. Ja, we hebben over Wendell Pinas. Ja, Wendell Pinas tap van jaar, dus we zijn een big upje apart. En ook de boss lady. En wanneer je zegt de boss lady, dat twijfelt men. Ja, ze is vandaag 45. Ik wil het bijna niet geloven als je naar de bollewangen kijkt, hè. Ze lijkt op 35, hè. Dus nou, maar wie tak aan u, man. Dus is altijd mijn beschatten. Ja, wie tak aan u, nou, decaloog. Nee, je begrijpt wat ik bedoel, toch? Zo. Maar we feliciteren er namens de totale decalogische dienst. En ze is vandaag precies 20 jaar in de vakbond. Ze trad toe op de 25ste. Ik heb het over Reshma Boss Lady. Mangre, tegenwoordig is ze ook VHP-parlementariër, volksvertegenwoordiger in het hoogste college van staat. We piep. Niet een beetje hiep, maar nee, niemand kan vragen waar is dat feestje, want onder de huidige omstandigheden is feesten niet toegestaan, zo. Je leest haar tekening en Volvo. Ta, pa, dek. En dan saptaki semba boko pondo da piauta aika. Ta, pa, dek. En dan begerekend taki baka di uko Jeremia. Dat die Sergio Akimboto moto uit Aboto. Dat omes maar baby apwalo reacties. Want broeiadores komen doors in het kamp daar bij NDP. Want in begerekend taki laat de woordvoerder het woord voeren als het woord goed gevoerd moet worden. En dan meneer Ricardo Panca, zijn een woordvoerder voor een nationale democratische partij bij taki. Het is natuurlijk geen prettig nieuws.
om te horen dat we mannen gaan zo met potentie zessen. En wanneer ik zeg zessen, dan zal je begrijpen, ik heb het over Sergio Akimboto. Dat ik zo allemaal bedankt dat hij kolek een donderslag bij heldere hemel. Luku is delek van Reynold ben komen te wane continel dan nou een segi. Men zegt als het regent tijdens je jaardag dan ben je gierig. Nee, als het regent tijdens je jaardag dan heeft God je gezegend. Die heb je toch met regen. Die alles wat van boven komt is zo. Luister nou. Maar dan zeggen voor Ronnie Asiban. Naar zeggen van Ronnie Asabina, de volksvertegenwoordiger die ook is gekozen in Brokopondo, dan mijn actie dat Sanasan eigenlijk bij het kiezersvolk kan het zijn dat het overkomt als de pleegkiezersbedrog. I draaienga volk. Maar even, maar hoe bedoel je dan? Want in meka berekening van berekening. Het is mogelijk dat de 1172 kiezers die hun stem op 25 mei 2020 hebben uitgebracht op Sergio Akimboto zich bedrogen voelen. Waarom? Omdat Lugu soms tegen de volksvertegenwoordigers etaki in Biggie Osof Kondre. Dat is een makkelijk voet na passé en dat je doet sa walomang lop doet toch. De meid na petak walolo sani. Maar de man heeft begrepen dat die volksvertegenwoordiger dat je etak namens a people in a Osofu a volk. En a volk saptak desref no mangos don dape. Daarom leven we in een democratisch systeem. Bij we go om de 5 jaar naar de stembus. Bij you kiezen je volksvertegenwoordigers. En je de hier semba bokken onder dat pesai haika tappa dek. Dat is ref sabi dat den go naar stembus efi bedoro a kiesgerechtigde leeftijd voor 18 jaar. Dus maar dat na waki basu. De ook to go stem. Dus maar na poki grong. De ook to go buta de steng. En baka die desma buta de steng. Dat is maar berekend dat suma orde dat in Biggie Osof Kondre futak jideng. En de be pota steng 1172 sma. Pota steng gisesse Sergio Akimboto. Maar ik berekend dat familie kijven, familie blijven. Maar ik berekend dat naar zeggen voor Ronnie Asiban. Ronnie Asabina, dan losvoetak en aan Sergio Akimboto naar een dorp ze komen van 1 dorp, 1 plaats. En er een lichte familieband bestaat. Want luku, if itang in het binnenland, dan meestal naar neef en nicht naar bradanga saai kontro op den duur. Want dat mek je chinanga dat en nicht en tefkeba oma gram ching. Je begrijpt het dus dat man tak wan. Want lek die familieband de. Dus anoan go twee na nitty gritty. Hij wil niet in het diepe het fijne ervan gaan, maar via Saba stand van zaken. Via check die statistics, dus in check de statistieken. Dat heeft berekend dat 1172 kiezers in Brokopondo hebben hun stem uitgebracht op Sergio Akimboto. 1128 hebben hun stem uitgebracht op Diana Poki van de ABOP. En 853 hebben hun stemmen uitgebracht op Ronnie Asabina. Ja, zo heet hij. Van de BEP. Dus in berekend taki. Mevrouw Diana Poki is nu minister. Dus die stemmen worden niet vertegenwoordigd door je weet wie. Muisjes in de huisjes. Ja, een mouse in de house. Snap je toch? Aan aanvang, je weet wel wie ik bedoel. En in berekend tak wie komt dan op de plaats van Sergio Akimboto. Want ik betekent ook ba taki soms in safa systeem woroko. Want we afkwart saka ongeletterde bij mij kwam post dat Kleba Kleiber Drenthe zou komen in de plaats van Akimboto. Kijk, in safa sane woroko. En dan alu staat we tang. Kleba Kleiber Drenthe was kandidaat hier in Paramaribo. Maar Sergio Akimboto was gekozen in het district Brokopondo. Dus er zal dus een Brokopondees, of Brokopondesse. Even, hoe noem je een bewoner van Brokopondo? Nee, even voor alle duidelijkheid. Actie hem naar VC dat bij de administratie. Hoe noem je een Brokopondaar? Of een Brokopondeerde? Of iemand een Brokopondesse? En ja, er komt een Brokopondesse in de plaats van Akimboto. En dat is een zekere mevrouw van Emden volgens mij. If me ben correct. Want de ene vertrek zet de ander in de plek. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Maar in berekend dat er zijn ook allemaal politieke verantwoordelijkheid. De Juteki die 5 jaar voor vertegenwoordig a kiesdistrict dappen. En natuurlijk de kiezer op de recht voor op de mening erover. Wat vinden ze ervan dat ze nu niet door Sergio Akimboto zullen worden vertegenwoordigd, maar door de volgende kandidaat op de lijst. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Ta, pa, dek.
En if we check a dashboard. En dan hebben we over a dashboard. Sa dashboard hersteller zit. Kon dat pegi nee. We hebben over a COVID-19 dashboard. Dan kun je dat nou de ukondoro 125 gevallen. Volgens mij die komt sa abigi fire ten gevolge van COVID-19. In de afgelopen etmaal ook is 93 positieve besmettingen bij. Dat want dat die mensen die positief getest zijn. Er zijn 514 active cases momenteel. En in begerekend dat kan de onderschatting. Maar meelijk a decoloog voor a faculteit der decologische wetenschappen. Ben doe een voorstelcomité minister. Want de man tak China bribi. Maar no make you aikori. En wanneer het gaat om de verkeersdoden. De verkeersslachtoffers. Dan wordt man en paard genoemd. No one privacy no dape, no one man en vier no one fassi. Dus kan de mopo uit a taboe sfeer. Pe unewa make des ma sap fa de sande. We wan taken baka unewa doen precies pe de mande. Maar ik ben er voorstander van. Mek a volksmuziekschool kan lees a tekening en Sabrina precies maar zo'n reis kon kiezen sing a COVID-19. En dat is nou zo'n foto ik kom bij. Waardoor alles maar is Sabrina tak werkelijk. If me ben competi la bel na asma disi. Dat ik me moet laten testen. Want meten is weten. En bij COVID praten we dan niet over meten. Maar testen. Begrijp je? Dus dan begrijpen taki. Dan een laatste stand van zaken. Dan wel met actie. Tak want tra aanpak kon in een kwestie disi. Want if we dan doen als Davis model. Dan gerlijk na LW dan play met COVID. Alles. Jij bent het. Dek. En de politie geeft informatie over het slachtoffer dat het leven heeft gelaten. Dat wantaki in verkeer. Dat we man komt sa abigi fire. Het gaat om Peter Saki, 33 jaar. Wel in begerekend taki op zondag. Na een verkeersongeval dat pe tapu afobakke passie. Dat man is gewisseld tijdig met het eeuwige op noodlottige wijze. Hij verloor vermoedelijk controle over het stuur. Ter hoogte van mas 38. Saki, die bekneld raakte in haar voertuig, moest met behulp van brandweer uit zijn benarde positie worden gehaald. Hij overleefde het verkeersongeval niet. Dus dat rabe koinatori om de dood vast te stellen. Wij arki lukusi luister hoor begreep kijk en verstang. Meneer Saki, dat ben de wangarim pero amasa ben de gouddelver in het leven. En ik gebreken van deze plaats uit. Condoleren wij de nabestaanden. En ja, de vrouw staat de hoogzwanger Uko Jeremia. En hij laat 3 kinderen achter. 1 van 4, 1 van 9 en 1 van 11. Dus van deze plaats uit condoleren wij de nabestaanden. En wensen ze heel veel sterkte toe. Maar daarom met Tego in een nieuw jaar die mensen. Kodep chimoro voorzichtig in het verkeer. Kodep chisomoro voorzichtig naar usrefi. En if je gaan pressie voor de op tijd. Vertrek op tijd. Dan hoef je niet te haasten. Eenmaal laat. Blijf laat. Bel en melden. Ik kom iets later. En het is mij bel je. Ai, mi de let ja, mijn kongba. Nee, want zo ik kan go in biggie probleem. Sterkte aan de nabestaanden. En als je het wil doen, dat doe je het. Maar dan moet je instaan voor de consequenties die je kunnen kwijzen tot je een kost bent geworden ervan. Want in begerekend dat je bij het regionaal ziekenhuis Wanica, RZW, zijn er 2 isolatietenten. Niet dat je met isolatietape daar zal worden geplakt. Maar het is een plek waar je uitgezonderd wordt van de rest. En daar worden alle COVID-19 positieve met milde klachten. Dat wat tak anotak je koso en dagu of je niet zo awari. Nee, dat na milde klachten lichtelijk kan je een beetje hoofdpijn. Je sabi toch, mijn hoofd doet me pijn. Nee. Niet omdat je op bezoek bent geweest bij familie Kowakil. Nee, maar ik betekent dat je als basisvoorzieningen zijn er veldbedden, tafels en een stoel in een ruimte afgebakend. Dat want taki als en indien dat Juventus en Sabrina precies dat evide onvoorzichtig if alle demos de feesten de dat heeft keba COVID-19 ook controle je probleem. En je opvang dat je de eeuwen tent buiten, maar ik gebruik het in de tent is kosteloos. Dat nataki ik kan de gewoon vrij maar sim dat je sabi toch a monitor na af paisandu. Maar if je man jukla sel wan 5 plan. Want 500 SRD, dan word je in een klasse hoger geplaatst. Dus als en indien event tak im go rollenbollen, hey, RBT, krr, dan sap tak im pota 5 kibar, a 5 planga. Nou aan say, in geval je wan go rollenbollen. Je leest a tekening en Volvo. Alle keer story. Voor een nasi wa. Meu saco de meu tô na
Ja, dat net sama singitak amano masriba of vrouw osso even vrouw no netjes. En dan heb over Tony Tata. Je weet wie ik bedoel. Aman die daar niet alle keer roots we arkino. Aman tapwa yaritide. Dus dan met aman teka day, teka blessie en sapfatok. Ja, je leest haar tekening en Volvo. Weet je zien. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Professor in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in je eigen programma. Tapadek.